Goedemorgen en welkom bij Vlogmas dag 7. Wij gaan ontbijten. Dit is trouwens onze laatste ochtend hier, want rond de middag gaan we naar huis trekken. Daar is Nightmare. Goedemorgen. Kijk wat de Sint heeft gebracht in Duitsland. Een chocolade lolly. Hier staat Alpenroos am See. Dus ik gok dat dat zo noemt. Allemaal Chineesjes foto's aan het maken. Ondertussen zijn we aan het kasteel. Hoe noemt dat weer nu weer al? Neuschwanstein of zoiets. En Disney kasteel zou hierop gebaseerd zijn. Of Walt Disney was hier voordat hij het Disney kasteel oprichtte. Waar is het? Je moet om het kasteel te zien wel een half uur voorbak omhoog lopen. En dan zie je dit. En je kunt niet dichterbij dan die railing die je daar zo ziet. Ik weet niet als je dat ziet. Dus ja, of je kunt er wel in, denk ik. Maar dat kost redelijk wat geld. Dus dat gaan we niet doen. Kijk, hier een sneeuwhond. Een sneeuwhond. Hey! Hey! Hallo! Oh. Hallo! Oh. Waar is hij? Hey Luna! Ik kan niet! Ik denk care! I couldn't care! Hey! If you have food, then she cares. Yeah! Oh, okay. Pak nooit zo'n kar, hè. Want dat is dierenmishandelingen. Hoe dat is, hè? Mijn mystery guest is aan het lachen. En dat is echt waar, dat is keizielig. Ik heb dat ooit eens gelezen. Kijk hoe mooi. De zon schijnt keihard op dat kasteel. We zijn ondertussen terug beneden van het kasteel. En we zijn in een restaurantje aan het eten. Ik heb curryworst. Worst. Met frietjes en mystery guest heeft zuurkool met braadworst en brood. En Celine en ik hebben hetzelfde. Alrighty, het is gedaan, hè. Het zit erop. We hebben 7 uur autopret. Oh ja, we hebben nog 7 uur autopret te gaan. The bright side of life. Doodum, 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 doodum. Always look on the bright side of life. Dank u. Stopje gemaakt bij McDonald's. We zijn aan het kiezen wat we gaan eten. Ik denk dat ik voor hamburger, curly fries. Oei, oké. Ze hebben mijn hulp nodig van de McDonald's scanner. Ik ben thuis en ik ben alle rekeningen aan het doen, al papierwerk,
Want een bepaald persoon in dit huis vond het niet nodig om de brievenbus leeg te maken terwijl ik weg was. Dus wat betekent dat er een heel deel rekeningen en brieven zijn. De rekeningen zijn gedaan. En nu ga ik nog, voor ik ga slapen, de adventkalenders open doen. Want die geraakte niet meer in de auto voor naar Duitsland te gaan. Dus die heb ik allemaal hier gelaten. En dat betekent dat ik er nu 3 dagen mag open doen. Als eerste ga ik de IKEA doen. Dus ik mag 4, 5 en 6 open doen. Hè? Nee, wacht. 4, 5, 6 en 7. Ja, ja, dat denk ik. Oké. Okay. Yummy, chocola! Die ga ik nu al niet meer eten, want ik heb echt genoeg na die McDonald's. Ik zie 7 al. En 6 zie ik niet. 6. Ah ja, wel, 6 is kei groot. En iemand zei mij trouwens dat er aan de binnenkant van de vakjes ook dingen staan. En dat is ook. Ik zie hier al dat je korting krijgt. 5 euro. Hier staat, als ik dit scan, dan kan ik meer ontdekken. Aanbiedingen. En bij de 6e heb ik een cadeaupas. Die moet ik gaan ruilen in de winkel tussen 1 februari en 31 augustus. En dan kan ik, er zitten 2 chocolaatjes in. Zo van die in de verpakking. Oh, katjes hebben al zin in hun kalender. En als ik die dan ga wisselen, dan weet ik hoeveel mijn cadeaukaart waard is. Hoe tof is dat? Dus dit is de cadeaukaart. Ik weet niet als jullie het zo gaan zien. Oké, dan Primark. Nou ja, die nummer 4 vorige keer kreeg ik er niet uit, hè. Dit vind ik zo'n moeilijke kalender om open te doen. Oh, lippenbalsen. Angel Kiss Lip Balm. Oké, okay, dat was nummer 5. Dan nummer 6. Dus weer maar een heel klein, lang dingetje. Oh, een nagelveil. Echt zo'n, ja, dingetje. Maar oké, okay, het is misschien wel eens. Oei, kut. Ai, ai. Ik heb mijn nagel er al mee geveild. Dat was niet de bedoeling. Gewoon wel ik opzij. Oké, okay, is dat oké? Okay. Nummer 7. In nummer 7 zit een lippenstift. Dat vind ik nu eens leuk. En de lip liner vond ik ook wel leuk. Oeh, het ziet er nog best wel mooi uit. Dit is de lippenstift. Zo'n rozige tint. Maar hij ziet er best nog wel mooi uit, precies. Can't wait to try it. Dan mijn favoriet, de Body Shop. Nummer 4 had ik, hè. Ah ja, daar zat de Coconut Body Shower Cream in. Heb ik er nog niet uitgehaald. Nummer 5. Aha, hier. Ik denk dat dit ook een nagelveil gaat zijn. De vorm van het doosje ziet er ook uit. Yep. Nagelveil, wel een heel ander kaliber als die van Primark. Ja, die is wel wat groter. Nummer 6. Oeh. Nog een shower gel. Was dat kokosnoot ook shower? Shower cream. En dit is shower gel. Maar ik hoop dat dat ongeveer hetzelfde is. Een grapefruit. Oké, okay, nummer 7.
ligt naast nummer 6. Oeh, nog een zeepje. Oh, een hartje. Mmm, oh, die ruikt zo lekker. Dus een zeepje. Dat was het. Dan weer voor de body shop. Oh god. Nu, tijd voor de katjes. Ik ga jullie weer even hier zetten. Kunnen jullie ze zien? Oké, katjes. Nummer 4 mogen jullie ook nog open doen. Snoepjes. We gaan ze zelfs geven aan Milk. Even wachten. Nummer 5. Waar is nummer 5? Nee, net hier. Niet wegdoen. Mooi laten liggen. Nummer 5. Okay. En Leon, badass. Kom, ik ga ze hier even leggen. Yay, nog snoepjes. Nummer 6 is hier. Meer snoepjes. En nummer 7 is hier. Kijk eens hoeveel snoep jullie krijgen. Dat zullen jullie wel leuk vinden, hè? Ik denk niet dat jullie heel veel snoepjes hebben gehad, hè. Als ik hier niet ben, denk ik niet dat jullie veel krijgen. Hier. Hier, Milk. Ik ga hoopjes maken. Zo. Dan. Hier zijn er nog. Ah, dit ruikt wel naar witte chocola. Oh, dat ruikt echt naar witte chocolade. Oh joh, echt heel hard. Oké, weird. Oké, hier nog. Hier Milk. Nog snoepjes. Maar dat is nog niet alles. Hier zijn nog meer snoepjes. Oké, alsjeblieft. Muffin krijgt meestal een paar snoepjes meer, omdat hij eet sneller als Milky. En anders als Muffin klaar is, dan eet hij Milky zijn snoepjes nog verder op. Dus krijgt Muffin er een paar meer. En nog meer. Woehoe. Dat is lekker, hè, vriendjes. Zoveel snoepjes. Milky, je hebt iets uit je mond laten vallen. En nog iets. Milky heeft een underbite, dus die haar tanden staan zo. Allee, zijn bedoel ik. Dus dat betekent dat hij niet heel goed kan knabbelen. Allee, niet zoiets in zijn mond kan houden. Dus hij laat dat zo 10 keer eruit vallen of zo. Maar die eet dat telkens wel terug op. Zo schattig. Ze zijn zo blij als ik terug ben. Ze zijn echt schattig. Ik lig in bed samen met Kiki. Oh, verse tekentjes opgelegd. Mijn kersttekens. Oké, ik ga slapen. Ik wou nog deze vlog wou ik nog editen. Maar ik ben veel te moe. Dus ik ga dat niet meer doen. Ik ga gewoon slapen en ik ga die morgen vroeg dan editen. Dus komt goed. Oké, slaap wel iedereen. Hopelijk vonden jullie deze vlog leuk. Doe zeker thumbs up. Vergeet ook zeker niet te abonneren op mijn kanaal als jullie nog niet geabonneerd zijn. Zou ik heel leuk vinden als jullie dat doen. En ja, ik zie jullie morgen weer, hè, voor vlogmas dag 8 morgen al. God, het gaat zo snel! Oh, maar ja, oké. Slaap wel.